Goeien en welkom bij aflevering 10 van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Michiel Schrier, zond maaien vorig jaar de allereerste SP-deputaire in Friesland eer. Het wie voor een soort mensen een verrassing vorig jaar. Deelname van de SP aan het provinciaal bestuur van Friesland. Voor het eerst leverde de partij een deputaire, Michiel Schrier. Hij waart voortendadelijks opzadelen met een zwiere portefeuille. Het sociaal domein en vooral de rek. De oven in Haas is een pineholle dossier, met alle onrust die het er mij brengt. De SP is vaak de sprekbuis van ontevreden mensen. Nou, maar Schrier vanuit het plus die ontevreden mensen beziek je tevreden te stellen. Ja, welkom in het Politbureau, Michiel Schrier. Oorlier, deputaire in Friesland van de SP. Bevalt het een beetje eigenlijk? Dat bevalt prima. Ja. Het was wel even wennen. Ik kwam uit een hele andere hoek. Ik was de laatste 1,5 jaar was ik zelfs huisvader. En dan is dat wel weer even wennen als je dit hele mooie ambt mag gaan doen. Ja, wennen aan het ambt, maar ik wennen aan de dossiers. Want jij een aantal zwiere dossiers kregen, hè? Er zitten een aantal interessante dossiers tussen inderdaad. En daarvoor ben ik heel lang raadslid geweest. Dus de provinciale politiek heb ik alleen op afstand gevolgd. En dan is het wel heel erg wennen in het begin om daar je in te bijten inderdaad. Ja, wat is het moeilijkste in jouw portefeuille? Welk dossier is het moeilijkste? Nou, ze zijn allemaal wel behapbaar. Maar kijk, de rek is natuurlijk wel een dossier wat vaak op tafel komt. Hè, maar heel veel emoties en belangen spelen bij mensen die daar wonen. Ja, reststof- en energiecentrale, de afvaloven in Haas. Je maakt ik wat bekend dat er een loftkwaliteitsonderzoek komt. Er is al een heel soort gedoog. Meesten maken haar zwargen over de zoens in de omjouwing. Toch kom je ook nog weer maar een onderzoek van hier. Maak je daar net voor het ingrijpen? Nou kijk, dit onderzoek is al een hele lange tijd afgesproken. En daar zijn we al een tijd mee bezig om dat voor te bereiden. Dat is vorig jaar is de begeleidingsgroep er al mee bezig geweest. Samen met RIVM hebben ze het onderzoeksplan gedaan. En daarna was even de vraag van kunnen we dat 1 op 1 aan het RIVM geven. Maar toen moest het Europees aanbesteed worden. Dus dat heeft enige vertraging gehad. Maar ik ben heel blij dat het nu in gang wordt gezet. Want er is onrust bij de mensen in Harlingen over de afloven. En meten is weten. Dus we gaan dat nu doen. Je praat er nou echt als een deputaire zelfs. Dit is wel een dossier waar de SP eigenlijk altijd kritisch op weer. Als oppositiepartij. Je zit er nou oorlier in de coalitie. Je bent al echt een deputaire wetenschappelijk zat hier. Is het wel toegeweest om uitgerekend deze portefeuille onder jouw beheer te krijgen? Nee, ik denk dat het niet verkeerd is en heel erg goed is. En kijk, als SP zijn wij ook niet tegen fabrieken of tegen grote bedrijven. Zolang zij zich netjes aan de vergunning houden en ook toek zijn op wat ze uitstoten en dat proberen te minimaliseren. En hun invloed op de omgeving zo klein mogelijk maken. Nou, de SP wordt natuurlijk wel altijd wel zien als de partij die de onvrede van een bepaald segment in de bevolking verwoedt. Nou, met jou die onvrede kanaliseren en zingen en weet je nou maar komen is een onderzoek. Doe je dan eigenlijk net het omgekeerde wat bij je past, bij jou als SP'er? Nou ja, de SP is wel een actiepartij, maar met het hoofd en met het hart. En je kan niet overal zomaar op ingaan. Je moet ook argumenten hebben om die strijd te kunnen voeren. En kijk, een onderzoek past daar juist heel goed in, hè, om te gaan onderzoeken van hoe zijn de effecten daar op de leefomgeving in Harlingen. En dat kan je weer gebruiken om tot verbeteringen te komen in de vergunning of in de fabriek. Maar ontevreden mensen, zal ik zeggen, dan moet je alles werpen lange baanscoach. Ja, dat doet de politiek, dat doet de gevestigde politiek. U trekken van de SP verwachten we meer als er alweer maar een onderzoek van hier komen. Nou kijk, ik ben de afgelopen maanden ook bezig geweest om te kijken van een van de dingen die speelde was ook de verhoging van de schoorsteen bijvoorbeeld. Ik ben er persoonlijk ook voorstander van om dat te gaan doen, ben ik nog steeds. Maar dan ga je wel onderzoeken van wat zijn de mogelijkheden om dat te gaan doen en tegen welke dingen loop je aan. En we hebben een korte verkenning gedaan bij een aantal partijen in de omgeving van Harlingen, maar ook het ministerie bijvoorbeeld, die gaat over bebouwing rondom de Waddenzee. En dan zie je dat je nu toch heel weinig argumenten hebt naast alleen maatschappelijke onrust om een verhoging af te kunnen dwingen. Je komt er dus als deputaire achter dat het nog net zo makkelijk is besturen, want je zit er maar al in regeljouwing. En als oppositiepartij kan je natuurlijk roepen, er moet wat gebeuren. Daar kom je ook nog achter? Ja, maar daar kom je sowieso achter als je aan de andere kant van tafel gaat zitten. Ja, want die hebben natuurlijk een onderhandeling aan. Als SP in het college, CDA woont net met mijn PvdA, dan krijg je hem toch een soort macht. Wat hij hem uiteindelijk binnenhellen als SP?
Nou, wat wij vooral binnen hebben gehaald is het accent op duurzaamheid veel meer erin te krijgen. We zeiden groen en sociaal en wij proberen ook vanuit de SP, ook binnen de poot van de landbouw, gewoon naar die duurzame landbouw toe te gaan. En dat evenwicht tussen boeren en omgeving te herstellen. En dat zijn gewoon hele belangrijke dingen. En ja, het is een middenbestuur. Waar we van SP vroeger ook hebben gezegd van ja, dat kan je ook wel... ja, maar dat wordt toch zo een van afschaffen, SP, maar die moet rugsbeleid uitvieren, want ze rennen achter het CDA om. Nee, maar dat is niet waar. Ik bedoel, ik probeer juist in dit soort thema's, of nou mestvergisters gaat of afvalovers, probeer ik juist ook te luisteren naar de bevolking. Maar lid van dan maatschappelijke organisaties is het dan, hè? Dat is natuurlijk een onderwerp. Maatschappelijke organisaties moeten elke keer yield minderen. Die worden oudbouwd, wordt saneerd. Ja. Je maakt hem vroeger altijd heel sterk als SP van maatschappelijke organisaties. Liek als het COC, Toomba, RSU. Ja, dat zijn ook de veranderende rollen die je als provincie hebt. En de staten hebben in het verleden afgesproken dat ze dat af gaan bouwen. En dat ze een andere rol pakken in het sociaal domein. Maar hier dan het sterker op inzetten als SP? Om die oudbouwende rol... Nou, ik denk dat wij nu... we hebben een heel traject gehad met die maatschappelijke organisaties. Als je gemeente spreekt, dan zeggen ook van... dat is maar een aantal maatschappelijke organisaties waar wij te maken mee hebben. Hè? Die provinciaal werden gefinancierd. Dat is ook een selectie geweest van hoe dat in het verleden is gekomen, dat weet ik ook niet. Maar wij hebben ze in contact gebracht met gemeenten. We hebben samen met gemeentes... Want die mag het oernemen eigenlijk, hè? Nou ja, die hebben die taken eigenlijk om dat uit te voeren. Discriminatiebeleid, dat soort zaken. Ja. Cliëntenbehartiging, dat zijn allemaal taken die bij wet op het bordje van de gemeente liggen. Een hot item in de politiek op dit moment, zeker maar de verkiezingsgezicht, is het vertrouwen van mensen in de politiek. Ben je net bang dat je dat ondergraven, toch als SP'er, dit soort beleid uit te vieren, toch als SP'er te zeggen van ja, als je één keer in het bestuur zit, dan mag je rekening houden met hele orenzaken? Nee, maar ik bedoel, dat zijn weer de verschillende borden die je hebt waar je op schaakt. Ik denk dat je in de gemeenteraad, in de gemeente waar je als SP zit, moet je er altijd voor opkomen, omdat dat ook de juiste bestuurslaag is waar je dat moet gaan doen. Nou, waarom komt het op die maatschappelijke organisaties? Die ben teleurgesteld. Die zeggen we zijn teleurgesteld in de SP, want wij willen opofferen van een kansenfonds, een kansenfonds wat er komt, maar daar hebben we net zo vol aan. Dit is verschraling. Nou, ik weet niet of ze daar niks aan hebben, maar gewoon het dagelijks werk wat zij doen, dat is in principe een taak die gemeenten moeten uitvoeren. Ja, als het gaat om sociaal domein, zeggen wij zo en ik onder leefbaarheid vallen kennen. Dan hier het wel een provinciale taak. Ja, kijk, maar we hebben het kansenfonds en daar kunnen die maatschappelijke organisaties die eerst onder de provincie hingen, maar ook andere maatschappelijke organisaties kunnen er allemaal op inschrijven. Als zij goede ideeën hebben om hoe zij structureel armoede en achterstanden in Friesland aan kunnen pakken, dan zijn ze altijd van harte welkom. En dan, als zij goede plannen hebben, dan kunnen ze die gewoon indienen. Valt het je aan eigenlijk om deputaire te wezen? Hing je het liever in de gemeente als bestuurder onder slag geweest als SP'er? Nou ja, het is wel heel anders. Ik bedoel, want de SP die altijd zinstander van de provincie, die zei, dus ja, nee, maar staat die bestuurlaag maar aan. Ik wou het net even gaan uitleggen. Maar kijk, als wethouder kan het zo zijn dat je misschien nog eens een keer een probleem hebt en gewoon een inwoner van je gemeente tegenover je hebt zitten. En als provincie is dat toch heel anders. Dan heb je vaak organisaties tegenover zitten en ja, die willen vaak alleen maar geld hebben. Ja. En dat is wel iets waar je aan moet wennen. En in het begin was het ook wel heel bijzonder, want dan had je het gevoel dat als je 1 of 2 keer lachte, dat je al je portemonnee moest trekken. Ja. En dat is wel iets waar je heel erg moet wennen. Maar, de man die het onder oren dus de rek in portefeuille heeft. Laten we eens even zien hoe uw cartoonist Gerco van Beek naar het verhaal zocht. Dossier. Dat stelt voorlopig nog wel even beloven, die afvaloven, die reststoffen, energiecentrale in Haas. Michiel Schrier, dank voor je komst naar het politbureau. Voor het belang van Friesland willen we wel graag dat je nog even een skofje in de provincie blauwen. Ja, in gunstig geval veel 12 heel in elk geval, want ik zet het college nog. Ik hoop hier veel langer te mogen wonen hoor. Ja, ik heb die ontzettend naar mijn zin namelijk. Al meer dan 42 jaar dus. Bedankt voor je komst. Bedankt voor Jen. Ik thuis. Tak een weekend hebben we er zelf weer met een nieuwe aflevering van het politbureau. Graag ontdaan.